Dries, als we het daar over die liefde hebben, hoe is het eigenlijk met de liefde? Ja, met mij goed. Ik ben nu 3 jaar getrouwd. En dat gaat goed. Dat gaat allemaal lekker. Wij wonen lekker in de Persje-Helftstraat. En mijn vrouw kan goed met mijn zoons opschieten. Mijn zoon die gaat als een komeet momenteel ook het wereldje in. Die zit in Welkom bij de Camara's. Die is een soort assistent een paar keer geweest bij Callo en Irene. Hij gaat volgende maand een maand naar Milaan voor zijn modellenwerk. Als ik zie wat er met hem allemaal gebeurt, terwijl hij in principe nog niet zoveel kan, dan is dat wel leuk. We hebben het er veel over. Ik probeer hem te behoeden voor wat er momenteel aan de hand is. Iedere dag is er wel een mailtje van een management. Die denken, hey, die Dave Roelvink, die moeten we inlijsten, want daar kan je wat aan verdienen. Dus ik probeer een beetje de schifting erin aan te brengen. Ik loop al 30 jaar mee. Ik ken veel mensen in het vak. Dus. Maar je weet hoe het is met een jongen van 19. Eigenwijs, hè? En dan zeg ik juist, dan kom ik met bepaalde aspecten. Dat ik zeg, kijk, daar ben ik mee de fout in gegaan. En met die manager is het misgegaan. En ja, hij weet precies wat bij mij goed en slecht is gegaan. Maar ja, er zijn een hoop mensen die willen geld aan je verdienen. En daar moet je voor oppassen. Want is dat in showbizland toch de grootste valkuil die er is? Ja, management. Ik heb het zelf 2 keer meegemaakt in 30 jaar. Het heeft me 1 keer 1 miljoen gulden gekost. Toen waren het nog guldens. Nou ja, dan moet je zo wat weer opnieuw beginnen. Ik was op een gegeven moment miljonair. En er werd nog een feestje gegeven, want ik was daar heel blij mee. Want we keken opeens van, hey, nou is het zo ver, hè? Het eerste 1 miljoen gulden stond op de bank. Ja, als dat dan weer weg is. Toen zat ik wel in een dipje. Toen dacht ik, hoe kom ik hier nou weer uit, weet je wel?